Kopieerde men de Japanse didactiek. En dat betekende dat men of niks zei, of je zei je moet je ontspannen. En er werd een soort ongebreidelde discipline en gehoorzaamheid geëist, zonder weerwoord. Nou, als je dat nu bekijkt, nu moeten we leren te communiceren met je doelgroep. Dus je moet op zo'n manier werken dat het mensen aanspreekt. Dus dat je de mensen in deze cultuurtijd weet aan te spreken. Nou, als dat verandert, verandert ook de didactiek. Traditioneel betekent voor mij dat je een cultuuroverdracht maakt met één leraar die gewoon iets voordoet en die vertelt wat en de rest doet na. Als dat maakt dat mensen in hun eigen kracht komen, dan is het goed. Maar als dat maakt dat mensen te laat gehoorzaam worden en zichzelf niet meer serieus nemen, is het niet goed. It's great. It's a beautiful opportunity to meet many people from different schools. And you keep on learning. That's very interesting. The direction that we're going in is a direction that tries to evolve to find out through practice how to match the practice of Aikido with the philosophy of Aikido. So in the end, hopefully one day, there'll be no difference between the philosophy and the practice. I think that old school Hombu style, as it were, textbook style, is absolutely so incredibly important. And I think that we should use this basic style as a platform for further development. And I think that without this basic platform, then Aikido would be very difficult and we would end up in chaos. Ik ben begonnen omdat ik een boek las over Aikido. Terwijl ik in de revalidatie zat na mijn auto-ongeluk. Ik vind het zo leuk, want ik zie heel veel vrienden weer terug van het eerste uur. We zijn allemaal grijzer en ouder geworden. Maar heel veel mensen staan nog op de mat en dat vind ik wel bijzonder. Aikikai is presenting a kind of unified system of Aikido, which is suitable for, well, international expansion. But in Japan, the old ways still exist. The development of Aikido will be made partly by the development of those roots that the Deshi created when they were invited to teach overseas. And, you know, each country might operate differently. For me, it was a really personal victory because I was really unsure about myself. And now I'm really confident. Het kwam op mijn weg. Dus een beetje van kwajongen naar een goede weg. Dus ja, je moet op je pad komen, denk ik ook. Ja, Aikido is voor mij persoonlijk een beetje way of life geworden. Ik heb met een tijdje gestopt, dat is alweer 20 jaar geleden. Maar toen merkte ik dat het zo onderdeel was van mijn way of life dat ik het niet meer wilde missen. Bij de talentontwikkeling leiden we jeugd op. We zoeken talent in ieder. En dat hoeven we alleen maar te ontwikkelen. Dat kan variëren tot een vrije val, tot een mooie techniek. En zodoende zijn we heel breed om te kijken wat er mogelijk is met jeugd in Aikido. We zijn 2 jaar geleden hebben we een mooi seminar georganiseerd in Nederland. Ik denk dat het een mooi startschot was voor meerdere internationale evenementen. En zo zijn we ondertussen al in Roemenië geweest en laatst in Varna in Bulgarije. I can say that the didactic of Aikido changed because of foreigners. In the Japanese way, watch and try to steal my technique. Now the young teacher, they start to explain, they start to think about it. Okay? Before,
were just explaining few things and not talking very much. If you have a very good teacher for two or three persons, okay, you don't need to talk. He just does the technique and you feel exactly, and you try to reproduce what you feel. But if you have 500 people on the mat, you have to explain some things. We need to keep Aikido, okay, in 50 years, 100 years, in the way it was created.